Straks in deze aflevering maak ik bekend hoe je deze PlayStation 5 kan winnen. Welkom bij de FC Straat Youth League, oftewel de grote helden van de kleine velden. Blijf deze hele aflevering kijken, want er komen ook wedstrijden aan van U15 en U17. Maar we gaan beginnen met de mannen van U13. Aan deze kant zie je de Street Captains. Ze komen uit 013, oftewel Tilburg. Zij zijn de enigen die het recht hebben om deze exclusieve aanvoerdersbanden te dragen. En als ze vandaag winnen, behouden zij die banden. Maar als ze verliezen, dan moeten ze de banden afdoen en omdoen bij de nieuwe tegenstanders. En deze tegenstanders komen uit Alkmaar. Ze spelen allemaal bij AZ. Luister, er zijn hele vette prijzen te winnen. Straks in deze aflevering maak ik bekend hoe je deze PlayStation 5 kan winnen. Er zijn ook prijzen voor spelers en ook voor kijkers. Check dit. Als je als Street Captains 3 wedstrijden achter elkaar wint, dan wint je hele team nieuwe sneakers. En dat komt door onze collaboration met Restocks. Maar jij als kijker kan ook prijzen winnen. Hoe doe je dat? Volg FC Straat en Restocks op Instagram en laat beneden op een originele en grappige manier weten waarom jij deze sneakers verdient. En last but not least, de FC Straat Youth League bestaat uit 15 speelrondes. En wij kiezen per leeftijdscategorie een MVP uit. Wat is een MVP? De most value player, de meest waardevolle speler. En die speler krijgt deze legendarische trofee. En ik heb jou als kijker nodig om te bepalen wie deze legendarische MVP trofee verdient. In de FC Straat Youth League komen er heel veel talenten voorbij. En dat maakt het extra moeilijk voor mij om iemand uit te kiezen. Dus ben je aan het kijken, dan heb ik je nodig als scout. Laat straks in de comments weten wie wij in de gaten moeten houden in deze league. In deze aflevering zie je 3 wedstrijden van U17, U15, maar we beginnen met U13. Ik heb me laten vertellen dat we bij deze wedstrijd Anton van AZ, van Team Alkmaar, extra in de gaten moeten houden. Anton, hè? Wat kan je zeggen over je eigen team? Nou ja, we zijn een heel hard team. We zijn heel goed voetballend samen en goede acties. Hele goede keeper ook, met heel veel skills. Nu spelen tot de 5. Hoe lang hebben jullie nodig om ze te verslaan? Heel snel. Ik denk dat wel wij kans maken om te gaan winnen. Ja, we zijn individueel heel goed, maar als team zijn we nog beter. Dus ja. Wow. Er is trouwens een scheidsrechter, maar het is de bedoeling dat jullie zoveel mogelijk onderling oplossen zoals we dat op de straten gewend zijn. We gaan niet discussiëren, we gaan niet zeuren. Iedereen kan fouten maken en met iedereen betekent dus ook een scheidsrechter. De wedstrijd gaat zo beginnen. Zijn jullie allemaal wakker of wat? Ja! Zijn jullie wakker of wat? Ja! Oké dan, the game is on, let's go! Rico de scheidsrechter, a.k.a. de legend, Braziliaanse Ronaldo. We gaan beginnen met de shootouts. Go! Hey! 3, 2, 1, go! Ja, hij heeft hem, hij heeft hem. Hey! Ze hebben allebei gemist, dus dat betekent ruggen tegen elkaar. Maar eerst even een timeout om te bespreken hoe jullie deze wedstrijd ingaan. Melden bij je team. Als keeper bal heeft en je weet niet schieten, schiet op goal zodat wij bij de hero kunnen schieten. Veel schiet van de mannetje gaan volgen en ook achter de man staan. Okay. Kort op je man staan. Kort ook. Oh, boys, gewoon hoog druk zetten. En als we zelf niet onder die druk uit kunnen, moeten we gewoon slim blijven en rustig blijven. En soms max 1, 2 kraken en anders gewoon. Ja, je hebt gewoon snel te tikken en zodat de tegenstander helemaal zoek raakt, waardoor wij een vrij spel hebben. Als je kan schieten, gewoon schieten. Dit is leeg. Lars, Dex, gaat schieten. Oh, Max met de redding. Ai, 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 gevaarlijk. Ai, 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 ai. Leen op Lars. Leen. Oeh, Joey zit ertussen. Joey. Oh. De scheids. Wat gaat de scheids doen? Een shootout. 3, 2, 1, go. Oh! Staat sterk. En ja, dat is goed gedaan door de boys van Alkmaar. Heel goed gedaan door Leen. Anton, mooie aanname. Oh! Oh! Golazo! Wat een goal! We krijgen een eerste time-out, boys. Eens? Kom.
Oké. Dus gaan. En twee is, we moeten niet te veel doen aan de bal. Jij bent de felste. Jij moet iedereen hebben, oké? Iedereen. En we moeten meer met elkaar druk geven, want ja, de hele tijd als wij als hun opbouwen, dan kunnen ze de hele tijd onderuit voetballen. Ja, de keeper heeft tot nu toe wel een beetje stress, dus als we gewoon vol van druk zitten, dan speelt hij de bal slecht. Gewoon doordekken op de keeper. Deze Michael, goed ingespeeld. Suhail, Suleiki. Suleiki is groot. Is gevaarlijk daar met twee man, is heel gevaarlijk. En het schot! Oh, golazo! Lars, mooi. Oeh, dit is gevaarlijk. Suhail. En dan, Michael. Oh. Suhail. Oh, maar dan krijg je het wel tegen. We krijgen shootouts. Jullie mogen bepalen wie gaat er als eerst shootout nemen. Jullie als eerst. Oké. 3, 2, 1, go. En schieten. Nee. Wat een redding van Leen. 3, 2, 1, go. Lars. Oh! We gaan wisselen van helft. Om goed blijven spelen, rustig erin komen en dan diep. Ja. En echt? Nee, je doet het echt goed. Oké, kom op, boys. Deze gasten zetten alleen maar vol druk. Dus als wij nou gaan tikken, dan schiet gewoon die bal weg. Ja. Want jij geeft ons stressballen waardoor wij moeite krijgen. Dan kunnen we niet aan schieten. Gewoon, zij ziet dat. Boys, ook als we schieten, laag schieten, want de keeper is kei lang. Oké? Kom op. Blijf kijken, zometeen de mannen van U15, de boys uit Amsterdam. Ze hebben al geshined, ze zijn ongeslagen tot nu toe. Blijf kijken. Dit is Job, met zijn snelheid. Job, met links. Zelfs mijn hart gaat zo, terwijl ik voor niemand ben, hè, maar super spannend. Anton, goed gespeeld! Wow! Suleiki. Oeh! Dan. Hey, pas op! Oh! Matchpoint, daar 1 goal en dan is het klaar. Mooie bal! En dan Suhail! Wow! 4-3! Je moet super geconcentreerd zijn. Oh, wat een aanname! En nog één! Oh! Suhail, blijf rustig op de bal. Op de bal, dit is Michael! Redding! Boys. Oh! Goed gedaan, Suleiki met de aanname. Dit is Suhail. En dan Anton met de redding. Wat? Dit is straatvoetbal, mensen. Dit is gevaarlijk, dit is Joey. Op Suhail. En nu is Anton weg. Hij gaat schieten. Oh, wat een redding van Max. Hey, dit verdient eigenlijk een eigen aflevering, deze wedstrijd. Hij is weg. Mooi gespeeld. Ja! Het is klaar. Wij hebben genoten van een hele mooie wedstrijd. Maar hoe kijken jullie zelf hierop terug? Ja, ik vond het ook gewoon een goede wedstrijd. Allebei de teams hebben heel goed gespeeld. Maar ja, soms gaat het gewoon iets minder dan verwacht. Ja, jullie waren voor heel even de street captains. Vind je dat ze terecht hebben gewonnen? Nee. En waarom niet? We hadden veel meer kansen. Ja, vond je dat jullie meer kansen hadden? Ja. Ik vond het eerlijk gezegd wel echt heel erg gelijk opgaan. En ik vond ook eigenlijk dat zij best wel goed konden opbouwen, omdat ze rust hadden met de keeper. Had je niet zoiets van dat je op het einde best wel veel de lange bal had, dat je dat misschien anders had moeten doen? We moesten gewoon rust houden, want die keeper die had heel veel rust. Het is wel tijd om zometeen die aanvoerdersbanden over te geven, helaas. Maar wie weet krijgen jullie die aanvoerdersbanden later weer terug. Super netjes, Suhail. Dit is respect. Uit. Anton. Wat vond je van de tegenstander? Nou, ik vond dat ze echt heel erg technisch waren en heel veel goede acties hadden. Ja, ook een paar mooie goals. Wie vond je de MVP aan hun kant? De beste speler? Ik weet niet hoe die heet, maar... Suhail. En waarom? Nou, hij had zulke goede dribbles en passes. En volgens mij scoorde hij ook een hele mooie goal. Dus... Mooi man. Wat wil je zeggen tegen de nieuwe tegenstanders die jullie nu gaan uitdagen? Nou, we gaan jullie zeker pakken. En pas maar op. Het is tijd voor de ultieme crossbar challenge. Als jij lid bent van FC Straat, kan ik je uitnodigen bij een wedstrijd. En misschien word jij wel vanuit het publiek uitgenodigd om de crossbar challenge aan te gaan. Je kan vette prijzen winnen. Jael. En hoe oud ben je? 9. Heb je een goed schot? Ja. Het gaat als volgt. Als jij de crossbar raakt, dan mag jij een van deze kaarten uitkiezen. En zoals je ziet, in een van deze kaarten zit de PS5.
Trek je die, dan heb jij de PlayStation 5 gewonnen. Of wil je een andere prijs liever winnen? Nee. Deze vette prijzen worden mede mogelijk gemaakt door Hallo. Het nieuwe en leukste ICT-merk van Nederland. Come on, één poging om de lat te raken. 3, 2, 1. Kom maar. Oh, dat is jammer. Hoe heet je? Emin. Emin. Oké, come on, hè. Je mag er eentje pakken. 3, 2, 1. Draai maar om. En Bali. Hai. Dit is zo teleurstellend, hè? Ja. Maar je hebt toch een prijs gewonnen. Hij krijgt een Bali. Kan hij zijn skills gaan oefenen, conditie gaan trainen en noem maar op. Volgende keer weer een kans dat iemand PS5 gaat winnen. En daarom zeg ik, ik moet lid zijn van FC Straat. De grootste voetbalclub van Nederland. We geven de gekste prijzen weg. Het had zomaar een PS5 kunnen zijn. En dan gaan we nu kijken naar een knaller van de wedstrijd. Natuurlijk met de street captains uit Amsterdam. Ze spelen allemaal bij Ajax. Maar de uitdagers komen uit Tilburg. En die spelen allemaal bij PSV. Stuk voor stuk exceptionele talenten. Ik heb je dus extra nodig. Doe je scoutbril op. Want dit belooft een spektakel te worden. Laat in de comments weten na deze wedstrijd wie eventueel de MVP-trophy verdient. Leef je nog? Ik leef zeker nog. Ze zijn wel groter dan jullie. Ja, dat is bijna iedereen. Als je dan kijkt naar onze lengte, maar dat maakt niks uit. We spelen tot de 5. Je kent de tegenstanders. Ja. Dit wordt wel lastig, denk ik. Ja, maar we kunnen ze wel pakken. Hoe lang hebben jullie nodig? Geen tijd. We laten onze voeten spreken. Trouwens, weet jij wat je moet doen om het beste uit jezelf te halen? Ik blijf het herhalen. Voeding, training, ontspanning. Wil jij het beste uit jezelf halen? Word sowieso lid van FC Straat, de grootste voetbalclub van Nederland. We willen ervoor zorgen dat iedereen nog meer gaat voetballen op straat. En ook dat gaat ervoor zorgen dat jij het beste uit jezelf haalt. We hebben veel gepraat. Groet elkaar met de box en dan gaan we beginnen. Showtime. Tegenstanders hebben bepaald wie als eerste de shootout gaat doen om te bepalen wie uiteindelijk de bal krijgt. Ben je ready? Ja. Yes. In 3, 2, 1, go. Oeh. Hij blijft rustig. Kijk eens aan. Oh. Go. Oké. Oh, die gaat ver uit. Oei. De bal is voor de street captains. Ja, ze hebben dus een geblesseerde speler, dus ze mogen eentje vervangen. Dat is de regel. Levi, ook van Ajax. Hij is nog net op tijd om wissel te staan. Boys, bespreken jullie tactiek. We gaan zo beginnen. Ik ben gewoon vol de druk. Goed opbouwen. Kom op. Hey boys, we gaan gewoon man op man spelen. En gewoon met jouw mannetje meelopen. Aanvallen, verdedigen. Gewoon alles samen. Kom op, boys. Gewoon fel van het eerste moment. Showtime. Hi, dit zijn de mannen uit Amsterdam. Dit is Levi. Levi op Pharrell. Pharrell staat altijd sterk uit de draai. Gaat weer zo'n wedstrijd worden, dat voel ik gewoon. Ja. Ja. 1-0. Juliano. Steek. En dan. Ja. 1-1. Sorry, ik ben aan het eten. Je weet, voeding tegen ontspanning. Maar Pharrell wil niks horen. Juliano, Junior. Junior met Ibi, maar Ibi is lastig. Junior, ja, Juliano, kan beweging! Dit is Finn. Speelt. Fafa noemen ze hem. Fafa wil afleggen. Dit is Kien. Kien, kan beweging! Met links! Woe! Ja. 2-1, we krijgen time-out, boys. Ibi, wil je even wisselen? Ik ga zo. Oké, dan ga ik wel wisselen. Ik denk even, voor de winst gaan. Ik ga toch zo? Blijf. En Ibi wissel gewoon. Ja, is goed. Kom op, boys, door. Kijk, je moet ook kijken met welke bal je speelt. Want als ik daar sta en je speelt me met deze been in. Junior, laat me praten. Je speelt me in deze been in. Dan moet jij mijn linkerbeen eens weten dat ik open kan en terug kan. Want nu kan ik alleen terug. En dan zit eentje in mijn rug. Hou gewoon die rust, kan. Ik wil ze nou met Akram. Akram gewoon sterk staan. Hij moet ze staan voor. Vooral verdedigend spelen. Ja. Gewoon. Verdedigend dan op de counter eruit. Piano. Met het schot. Oh, en een zweefduik. Levi. Goed gespeeld. Oh, nee. Redding. Pharrell op Levi. Oh! Hey, Levi is wel versterking. Hij maakt gelijk een golasso. Levi. Pharrell. Oeh, moeilijk. Die bal stuit op. Pharrell. Akram geblokt door Pharrell. Dit is Levi.
Dit is nog een keer Levi. En Pharrell! 3-2! Super belangrijk, want we krijgen shootouts. Wie gaat als eerste nemen? Jullie of zij? Zij. Jullie moeten als eerste nemen, boys. Wie gaat hem nemen? Ibi. Keanu, blijf sterk staan. Keanu. Ibi. Hij moet op... Oh, Ibi. Let op de tijd, let op de tijd. Oh! Go! Ja! 4-3! We gaan wisselen van helft. Het was 4-3, één goal, één goal. En blijf goed verdedigen. Loop steeds, je hebt één man. Loop met je man. Boys, loop met je man mee. Ik denk gewoon hetzelfde blijven doen, weet je. En gewoon vellen. Aanpakken. Zet je handen, wie sterk. Nog één goal en dan kan het klaar zijn. Of we krijgen 4-4 en daarna moet je met 2 punten verschil winnen. Of we spelen tot de 7. Keanu. Op Juliano. Juliano. Met de trapbeweging. Schot. Oh, richting de kruis. Ai, ai, ai. Pien. Juliano. Ja. Oh. Dat is slim gedaan door Junior. Hij weet wat daar gebeurt. Juliano, Ibi. Oh, hij heeft balbezit. Ja! Oh, wat een actie van Ibi. Ibi, op Pharrell. Pharrell. Ja, Kier is weg. Kier is weg. Ja! 4-4. Even nu. Nog één goal en dan zijn de street captains niet meer. Gaan we de 5-5 krijgen. Dit is Levi. Dit is Pharrell. Ja! Oh! Ho, ho, ho. Hey, Abu, hij bent op de route. Oh! Golasso! Pharrell! Finn gaat schieten. En Keanu nog. Oh! Wow, wow, wow! Oh, 6-6! Wat een actie! Lekker, Junior! Ja! Wow! Ja! Laatste time-out. Winnende doelpunt. Hou je vast, we gaan niet lastig van je. We zijn hier, we hebben al bal vast, Levi of ik moeten steeds onderkomen. We kunnen wel afronden. Kom, eerst schuiten bij die stijl. Kantje bij. Aanpak, aanpak. Loop hem zo af dat hij niet naar die speler kan passen, ja? Met een boog. En boys, aanpak. Dan, dan, goed dat het niet afpakt. Kom aan. Boys van Tilburg voelen die zelfvertrouwen stijgen natuurlijk. Zeker na zo'n goal. Dus Keanu gaat schieten. Geblokt. Dit is Levi. Rustig blijft hij. Op de lat. Crossbar. Juliano. Teruggebracht, Juliano, houdt het overzicht. Finn! Woe! Hij zegt doorspelen, doorspelen. Dat is Finn. Op Pharrell, ja, ze spelen het open! Oh! Wat is dat? Let's go! Ja! Juliano, niet normale wedstrijd. 7-6, een thriller. Ja, maar... Wel persoonlijke foutjes. Als ze die gewoon goed hadden gedaan, scoorden we gewoon en hadden we gewoon gewonnen. Je maakte een van de mooiste, misschien wel de mooiste actie van de wedstrijd, maar jij bent volgens mij zo'n voetballer op dit moment, boeit het je niet? Ja, het is wel mooi, maar we hebben niet gewonnen dus. Wie vond je de MVP, de beste speler van de tegenstander? Pharrell. Waarom? Hij is sterk, goede kaatsers, acties en zo. Er kwam veel emotie bij jou los. Ja. Dit was een lastige wedstrijd. Dat was het zeker, was het zeker. Hebben jullie verdiend gewonnen? Ja, dat wel. Ze waren een goede ploeg, maar uiteindelijk, wie het laatste gewoon scoorde, heeft gewoon gewonnen. Levi, je was echt een aanwinster, want je kwam in. Ja, volgens mij was je eerste balcontact. Ja, gelijk goal. Gelijk een goal. Man. Wat wil je zeggen tegen de nieuwe uitdagers? Kom met een goede ploeg, want we zijn fit en succes.
Oh, luister dan. Wil je nou ook je skills en conditie verbeteren? Bestel dan deze balie via getbalie.com. En volg GetBalie ook op Instagram. Wie weet krijg jij wel een giveaway gratis van ons. Houd die Instagram in de gaten. Getbalie.com om eentje te bestellen om je skills te verbeteren. Waar je ook bent, kan je trainen. En dan nu de boys van U17. Ik heb je nog steeds nodig als kijker. Zet je scoutbril op. Let in ieder geval op Galet van de Street Captains. Maar let ook op Ioni uit Team Rotterdam. En laat na deze wedstrijd wederom weten wie jij vindt dat deze MVP-trofee verdient. Of in ieder geval degene die we in deze serie in de gaten moeten houden. Khaled, another one. Wat gaat het worden? Kijk wel, maar we gaan wel winnen, denk ik. Ben je blij dat Zion terug is? Zeker. Yo, my guy, hij is terug. Je hebt ze een keer zien spelen waarschijnlijk. Wat vind je van hun? Ze hebben wel goede spelers, maar we gaan wel winnen, denk ik. Oké, met hoeveel is de vraag? Ik denk 5-0. Echt waar? Ja, nee, ik maak grap. 5-3. Geen respect, totaal niet. Hey, luister, als zij gewoon een nette wedstrijd spelen, ja? Dan is het sowieso respect. Klopt. Dit is goed, je mag een beetje zelfvertrouwen hebben, man. Zeker. 5-0 gaat wel te ver. Groet elkaar, geef elkaar een box. Show some love. Zion is back. Showtime. Hamza, je gaat als eerste nemen. De uitdaging is beslissen om als eerste de shootout te nemen om te bepalen wie de bal krijgt. Snelste tijd telt. 3, 2, 1, go. Oh, dat was snel. 3, 2, 1, go. Oh, het was even snel, dus even time-out en dan ruggen tegen elkaar en dan beginnen we. Doe gewoon een ding. Wat til mijn kop. Kom. Je kan schieten als je ruimte hebt. Is vlammen. Je kan het op verschillende manieren uitspreken. Zion is weg. Hoi. Uit. Niks aan de hand. Hamza op Mert. Mert, Zion zit ertussen. Dit is Ioni. Ioni! Oh! Ho, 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 ho. Mert, keeper van Ajax. En dan Ioni weer. Oh! Ioni is trouwens het broertje van Jamiro Montero, profvoetballer. Dit is Khaled. Dit is Zion. Oeh. Afstand. Voor Rotterdam. Oh, Robert staat helemaal vrij. Op de paal. Wat is er met de streetcaptains aan de hand? Ze zijn aan het slapen. Robert. Ja, tuurlijk. Nouri, redding, Zion. Ai. Ja, goed gekaatst. Khaled, die moet zitten. Mert met de redding. Oeh, Hamza, Sef. 3-0. Ioni zei nog van het gaat 5-0 worden. Dat kan toch niet? We krijgen een time-out. Zie je ook al, als we instappen, altijd worden we weggespeeld. Ja, maar ik wil twee maanden. Snap je daar, man? Khaled, kies maar. Ga jij zien of ga ik zien? Ga zien. Elke bal die je hebt. Hey, zie je, kom. Je zet toch gelijk vol druk op net. Eentje gewoon lopen. Nee, je moet eentje vasthouden. Eentje vasthouden en dan ook weer. Anders moet je voor je man komen. Anders blijf je erachter. Kom maar, we doen goed, eerlijk. 3-0, geen tegenvolgens. Mert, als je die bal daar krijgt, schiet hem gewoon met recht. Gewoon schieten, niet pasen. Die moet je gewoon wegzitten. Ik heb het vaker gezegd, in straatvoetbal is alles mogelijk. Maar dit ziet er serieus slecht uit. Ilias en Khaled. Zo, wat een schot, hé. Super hard. Mooi gedaan, hoor. Ioni gaat tweede paal. Oeh. En nu zijn ze eruit. Nu moet hij zitten. Oh, jammer. Hij wou het wel heel mooi oplossen. Ioni tegenover Zion. Mooie kapbeweging. En naar zijn linker. Oeh. Oh. Blijf zeggen, alles is mogelijk. Ze moeten die hoofden erbij houden. Alles is mogelijk. Oh, 4-1. En we krijgen shootouts. Als jullie scoren is het klaar. De Street Captains moeten als eerst omdat ze achter staan. Go. Oh. Als Ioni scoort is het klaar. En gaan de aanvoerdersbanden naar Rotterdam. 3,
2, 1, kom maar. Ja, het is klaar. Oi, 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 oi. Helemaal niks, pa. Khaled, 5-2, ik vond het verdiend. Wat vond jij? Ik ook. Ik ook. Wat was er met jullie vandaag? Slaapmoeders, we waren niet bij. Hoe komt dat? Hoort erbij, ik weet niet. Ik weet echt niet. Gewoon een off day. Ja, denk het wel, man. Ja, dat kan. Ik zeg altijd, winners stays, losers learn. Ik hoop dat je ervan geleerd hebt. Allemaal als team. Zion, je was er weer terug. Ik hoop jullie ook terug te zien, want 013 is nu helemaal uit de game. Ik vind dat 013 op de kaart is gezet hier in de SC Straat Youth League. Lau, Zion. Blijft de groen over voor Robert. Het was bijna 5-0. Ja. Waar komt die zelfvertrouwen vandaan? Ik weet niet, man. Je moet altijd zelfvertrouwen hebben, toch? Wat wil je zeggen tegen de nieuwe uitdagers? Kom maar op. We gaan je leuk geven. Wordt het dan wel 5-0? Ja. Word lid van FC Straat, de grootste voetbalclub van Nederland. Ik wil ervoor zorgen dat alle pleintjes weer vol zijn. Ja, je gaat vaak winnen. Ja, je kan ook vaak verliezen. Maar daar moet je uiteindelijk sterker door worden. Ik zeg, abonneer, anders ben je geen echte voetballer meer. Klik daarom de laatste video te zien. En klik daarom gratis lid te worden van FC Straat. Nogmaals, de grootste voetbalclub van Nederland. En een speciale shout-out naar de mannen en jongens van 013 Tilburg.